Commissaris van de Koning John Jorritsma stuurt een bot onder kritiek op zijn reis naar de Olympische Spelen in Sochi. Gewoon partijen in de steden hebben haar twijfels over het nut van de reis. Ik ben de ambassadeur van Friesland. En de ambassadeur van Friesland die moet zich op alle plakken in de wereld en in Nederland inzetten voor de belangen van Friesland. En dat jou dat niet begrijpt, dan spijt me dat geweldig. Maar dan moet je nog maar eens naar squallen waarom. Squallen waarom, is jou? Ik het zijn. Clear. Ja, het gaat me net om wat ik vind, maar je hebt een soort reacties van mensen die dan zeggen van wat dat is nou mooi eigenlijk. En dus vandaar dat ik die vraag stel. Ja, maar dat is zo flauw, jongen. Ja. Je bent dwalen met de belangen van Friesland. En als ik net aan de belangen van Friesland werk, of het nou in Den Haag, in Brussel of hier in Sochi is, dan denk ik het net goed in. Dat ik wel ben, doe ik het net goed. Dus ik ben daar klaar mee. Ik ga mijn eigen gang. Ik weet mijn eigen verantwoordelijkheid en dat is klaar mee. Jorritsma is in Sochi met TIAF-directeur Elko Derks. Ze zijn aan het lobbyen voor de positie van TIAF.